De aanleg van de Bruistuin in Malburgen vordert snel. De Bruistuin krijgt een sociale functie in de wijk als een plek waar bewoners een wandelingetje kunnen maken en elkaar ontmoeten. In de Bruistuin kunnen mensen uit Malburgen groente en fruit verbouwen in de moestuin. Weet u waarom de Bruistuin er is? Ja, de Bruistuin die is er voor de buurtbewoners. Ook voor dat de mensen beter nadenken over wat ze eten en doen. Dus op die manier is het aangelegd. Dus voor de saamhorigheid en de... Ja, voor versterking van de saamhorigheid van de buurt. En de gezondheid inderdaad. Ja. Maakt u veel gebruik van de tuin? Nou, ik zit zelf in een heleboel projecten van de buurt hier. Dus wat dat betreft kom ik hier regelmatig. Past het ontwerp van de tuin in de wijk? Ja, die vind ik wel dat die inderdaad in de wijk past. Ja, het ontwerp is heel leuk gedaan. Ziet er goed uit, ja. Jawel, ja. En als het mooi bijgehouden wordt, dat het niet een wildernis wordt, dan is het wel mooi. Het is toch een aanwinst voor de buurt. Het ziet er goed uit. Dus het lijkt me best wel dat het een aantrekkingskracht heeft voor de wijk hier. Pasen staat voor de deur. Gaat u ook in de Bruistuin eitjes zoeken of eitjes verstoppen? Nou, verstoppen lijkt me wel leuk, ja. Want eitjes te verstoppen, dat is wel leuk. Ik krijg toevallig visite mijn zoon in Frankrijk, die komt over. Dus er zal weinig gebruik van gemaakt worden. Nou, ik heb geen kleine kinderen meer, dus daar doen we dit jaar maar niet aan mee. Nou, ik denk ik niet, maar wel die kinderen wel.